Een tiental wenten in Mitselwier staan al haast een ier leeg. Omwenners en passanten vreeg je haar niet tussen wat er met barren gaat en of er überhaupt wat met barren zil. Nou ja, dat lijkt het dan nergens op. En de jeugd die wil graag hier wel wonen. Maar ja, ze doen er niks mee. We staan in de wijnweek en meestal lege wenningen en er is vraag en er staan hekken omheen. Tuurlijk, alle begrip ervan en we werken er hard om toch snel tot uitvoering te gaan. Die uitviering zal nog wel krijgt even doorheen, maar wenningcorporatie Thuis Wonen is druk met plannen aan de gang. Die plannen binnen in de tussentijd wijzigen. Er zullen eerst grote nieuwe levensloopbestendige wenten komen, maar dat kost een plaatsje wat viesten te grut. Het plan is nou om hier in ieder geval 8 wenningen te realiseren, compacte wenningen. We hebben gebruik gemaakt van de bestaande fundering, dus ongeveer hetzelfde formaat op de platte grond. Dan bloot er nog een positie braak. We hebben in onderzoek binnen om dat in de particuliere markt te brengen. Dus misschien van starters of keiwenningen en dat ben we aan het onderzoeken, want dat bloot droomt de oer. En dat zou voor de waard misschien ook heel mooi wezen. Alle wenten blijven, zat het nou lieket, nog man leeg staan, maar er is licht aan de eind van de tunnel. Het plan is wel, als het nou liekt om eind van het jaar wel de sloophamer erin te zetten en volgend jaar te kunnen realiseren.